deze vergadering hebben we gesproken over een vervolg-EMA in de loop van volgend jaar. En de samenwerking die Aruba met het NCH kan organiseren om daar weer, net zoals vorig jaar, een enorm succes van te maken. We zijn enorm blij met de samenwerking die we het afgelopen jaar gehad hebben voor de EMA. Voor de EMA 1, 700 deelnemers, dat was ongekend. We hadden 50 verwacht, we hadden 150 deelnemers gehoopt, het zijn er 700 geworden. En dat is voor ons een reden om te kijken of we die samenwerking met het NCH kunnen voortzetten. Na deze vergadering gaan we op technisch niveau gaan we kijken hoe we dat kunnen uitwerken en hoe we dat op de best mogelijke manier tot een succes kunnen maken. Dat geldt voor de medewerkers in Aruba, dat geldt voor de partners in Nederland, maar zeker ook voor de ambassades en met name de ambassadeurs van het Koninkrijk in het westelijk halfrond. Want uiteindelijk hebben die een enorme rol te spelen bij het verkopen en promoten van Aruba en het binnenhalen van kansrijke projecten. De ambassadeurs hebben een enorme directe rol. Zij zijn onze voorposten in de landen van het westelijk halfrond. En zij zijn onze antenne voor de mogelijkheden die daar zijn voor Aruba. En zij zijn onze uitvoerders als het op aankomt om succesvolle projecten te implementeren.